Namens de gemeente Waardhoek is aanwezig mevrouw De Groot. Ja, dank u wel. Even zien, meneer Elzinga, dat bent u? Ja, en dan bent u mevrouw Lichthart, echtgenoot van meneer Elzinga, dat was ook al aangekondigd. En meneer Jousma als ondersteuning van meneer Elzinga. Zaakkundige, ja. Wat zegt u als? Zaakkundige. Zaakkundige, ja. En namens de gemeente Waardhoek mevrouw De Groot. Ja. Ik hoop dat u Fries verstaat, mevrouw De Groot. Ja, ik doe het verder in het Nederlands, maar we hadden gevraagd om een gemachtigde die ook Fries verstaat, maar dat is geen probleem. Nee, dat is geen probleem. Denk ik, mooi. Want meneer Elzinga, u procedeert in het Fries en u zal denk ik ook de rest in het Fries doen hier. Klopt. Is goed, prima. Ik heb de zaak bestudeerd. U heeft in maart van het vorig jaar heeft u contact opgenomen met de gemeente. Dat is een samenvoeging geweest, de nieuwe gemeente de Waardhoeken van 3 oude gemeentes, zal ik maar even zeggen. Menaldemadeel, Litenseradeel en Franekeradeel. En u heeft toen gevraagd van hoe staat het met de harmonisatie van de plaatsnamen? Ja. En wanneer kan dat tegemoet worden gezien? Nou, daar heeft de gemeente u in juli een brief over gestuurd, daar heeft u bezwaar tegen gemaakt. En dat bezwaar is niet ontvankelijk verklaard. Dat is dus het juridische besluit waar wij vandaag het ook over moeten hebben, over die ontvankelijkheid. Want als uw bezwaar niet ontvankelijk is verklaard, betekent dat eigenlijk dat de gemeente inhoudelijk dan ook niet op uw zaak echt is ingegaan. Dus dat is wel even een hobbel die wel genomen moet worden. Dat betekent dus ook dat als de rechtbank vindt dat uw bezwaar ten onrechte niet ontvankelijk is verklaard, dat de gemeente dan alsnog een inhoudelijk besluit zal moeten nemen. Dus dat is eventjes het juridische gebeuren. Nou, er is al veel geschreven. Ik weet niet, meneer Elzinga, heeft u nog iets voorbereid als pleitnota waar u mee wil beginnen? Want dan wilde ik daarmee starten. Ja, goed, heeft u dat ook voorbereid, mevrouw De Groot? Nou ja, wacht u de vragen? We hebben niet veel voor te bereiden, omdat het niet ontvankelijk is. Nou ja, goed. Maar het kon zijn dat u ook nog iets had voorbereid. Maar... Nou, ik heb wel... Nee, dat komt later wel, laat maar. Want over de bevoegdheid moeten we het ook nog even hebben. Hè? Over het besluit, dat komt nog hoor. Daar komen we nog over te spreken. Maar dan stel ik voor, meneer Elzinga, dat u begint met uw pleitnota. Dan kan vervolgens mevrouw De Groot daarop reageren. En dan heeft de rechtbank nog wat vragen. Zullen we het zo doen? Ja? Mooi. Gaat u gang. En als u een exemplaar extra heeft, dan is het voor mevrouw De Griffier al. Dat hebben we dus bij u, ja. Dan zou u dit misschien nu kunnen geven, want dan kunnen we zien als er iets daarnaast nog wordt gezegd, dan kan zij daar een aantekening van maken. Dat is de reden daarvoor. Precies. Goed, gaat u gang. Ruurachter, mevrouw de Rechter. Op 1 januari 2018 waren de gemeenten Verenigdeel, Menamerdeel, het Beeld en het pad van Littenseradeel fuseren tot de nieuwe gemeente Waardhoeken. In het rand van een berindeling heeft de nieuwe fusiegemeente op grond van de wet ARHI, wet Algemene Regels Herindeling, alle regelingen van de geervoegde gemeenten binnen zo'n 2 jaar te harmoniseren, zodat in de nieuwe bestuurseenheid alle inwoners dezelfde rechten hebben. Die harmonisatie had de gemeente Waardhoeken nog net teruggevierd op het merk van de plaknaam. Daardoor is op dit stuit een chaos wat plaknamenborden in de gemeente Waardhoeken onbelangrijk. De jedere gemeente Menamerdeel en Littenseradeel hier een jedder had een plaknaam officieel verfriesken. De Frieske namen waren persline in de BAG, basisregistratie adressen en gebouwen, wat betekent dat in de communicatie met de oerheid, bij de Belastingdienst en de Rugbank, de Frieske namen beroept worden kunnen. Dus ook in de Nederlandstalige context. Al laat ervan kunnen ook de plaknaamborden en ANWB-handwijzers verfriesken worden. Zo'n 1 maart 1998 geldt dat het Nederlandse regering instemt met het Europees Handvest van regionale talen of minderheidstalen om het broeken van de traditionele vormen van plaknamen in het Fries te steken en aan te moedigen. Doet dit Europese handvest ratificeren waard door het Nederlandse regering, vond Den Haag het net nodig dat de aparte wetjouwing van de toponiemen komen zoeken. De gemeenten regelen soms altijd een goed. Den Haag hier doet net verschenken dat er eer een gemeente komen zoeken die de ene burger oren ruchten tak kennen zoals de oren. Zo zit ons heeks op de groenwet en de oren wetjouwing. Toch die Waardhoeken dat. Verder is het zo dat in 2014
dat de in 2014 ingegaande wet gebruik Friese taal gelijke rechten voor het Fries als tweede rijkstaal garandeert. Dat is bevestigen in 2017 in de bestuurlijke overeenkomst Friese taalbeleid in de nieuwe gemeenten Ljouwert, Zuidwest-Friesland en Eck in Waardhoeken. In de brief van 17 december 2014 heb ik, voorafgaand aan de werindeling, bij de gemeente Friesitterdiel pleiten voor het harmoniseren van de plaknamen. De gemeente antwoordde daarop net van doel te wijzen om de schroefwijze van plaknamen te verorien. De bestaande namen zullen handhaven worden. Ik wie het er net mee eens, maar gaf om in beroep te gaan wachten op de nieuwe gemeenterie en burgemeester van Waardhoeken installeren in 2018. Omdat Waardhoeken net oergeert de harmonisatie van de plaknaam, ontstier dus de paradoxale situatie dat inwoners van de jeddere gemeenten, met name Diel en Littenserdiel, de Friese naam Wobroeken maaien, maar ik en mij alle inwoners van de jeddere gemeente Friesitterdiel net. Er is dus sprake van rechtsongelijkensens tussen bewoners van de gemeente Waardhoeken. Begin 2019 had er beteerwest maar de wethouder, maar dat laten net de aanpassingen van het beleid. Omdat ik en mij de topografische werkgroep Friesland van mening ben dat zo strijdig is met de wet ARI en het liekberjochtingsprincipe, heb ik in een brief van 20 maart 2019 mijn beroep dient op de gemeente Waardhoeken om wel over te gaan de harmonisatie van de plaknamen. Op 13 juni 2019 had de gemeente van Waardhoeken toch besloten mijn voorstel uit te wijzen, alleen nog de FNP wie voor. In een brief van 2 juli 2019 andere de gemeente op mijn brief van 20 maart dat Waardhoeken net overgaan zou de harmonisatie van plaknamen. Dat brief gaat trouwens helemaal net in op het raadsbesluit van 13 juni. Sinds het besluit van de gemeente heb ik op 19 juli 2019 bezwaar ondertekenen. Op 11 oktober werd de beslissing door de gemeente om mij bekend maken. Het bezwaar werd net ontvankelijk verklaren op basis van het advies van de commissie voor bezwaarschriften, namelijk dat het gaat om een intern besluit, niet op enig extern rechtsgevolg gericht. Daar ben ik het uit nog net mee eens. Ik viel mij als inwoner van Waardhoeken discrimineren. Omdat de gemeente weigerde het scale voor te lezen naar de bestuursrechter Noord-Nederland, ben ik zelfs in beroep gegaan bij de bestuursrechter. De topografische werkgroep en ik beschouw deze zaak als een proefproces dat consequenties hebben kan van soortgelijke kwesties in de toekomst. Het gaat u er ook om na te gaan wat de juridische waarde is van het Europees handvest. Had het rechts krijgt of is het een papieren tiger? Hopelijk is de rechter het eens maar met me op en kunnen wij deze Friese 14e zweer nog langs vieren. Dank u wel. Mevrouw de Groot, wilt u daar een reactie op geven? Ik heb geen reactie daarop, want wat ik zei, het is in onze ogen niet ontvankelijk, een bezwaarschrift. Dus, Ja, goed. Nou, dan komen we daar zo nog even over te spreken. Wat meneer net gezegd heeft, er ook al een deel wat in de stukken ook al kwam. Maar goed, de voorfase, dat was nog wel even handig om te horen dat u ook al kennelijk eerder bij de gemeente bent geweest voordat die fusie dan. Dus dat was wel mooi om even te horen dat u ook al eerder daar werk van had gemaakt. Even kijken, ja, de rechtbank had nog een formeel punt. Daar hebben we ook de gemeente nog even over bevraagd en gezegd dat dat op de zitting aan de orde zou komen. Want we hadden namelijk gezien dat dat de brief van 2 juli, die was uit naam van de raad getekend door de burgemeester en de griffier. En dan ga ik even naar u, mevrouw de Groot. En het besluit op bezwaar van 10 oktober, dat was namens de burgemeester en wethouders getekend. Hoe zit het nou met de bevoegdheid? Want het was een raadsbesluit. Meneer Elzinga die noemde dat net ook al. Er is op 13 juni is het in de raad geweest. En naar aanleiding daarvan is die brief van 2 juli gekomen, denk ik. Hè? Ja, klopt, ja. Hoe zit het nou met die bevoegdheid qua ondertekening? Het college heeft gemeend te kunnen tekenen, omdat het geen uitvoering wou geven aan de verandering van de plaatsnamen. Maar desalniettemin heeft de raad wel getekend voor het niet ontvankelijk van het bezwaarschrift. Dus wat dat betreft, dat heb ik mee. Maar het college... Dat is nu alsnog, zeg maar... Nee, dat was er al. Dat was er al? Ja, het was er al. Ja. Kunt u dat overleggen? Ja, dat kan ik zeker overleggen. Ja, zeker. Op de achterkant staat...
besluit. Even zien hoor, want dat heeft dan meneer Elsinga ook niet. U krijgt er zo nog een kopie van. ja. Nou, ik heb Elsinga. wel meer, maar ik weet niet of dat... Oh ja, nou, als u Oh, nog, nou. ja, dan is dat, want dat heeft meneer Elsinga ook nog niet, dus dat is voor ons allemaal nieuw. Even kijken hoor. Zwaanbrief. Zit er wat op? Voorstel. En dat Ja, is, ik heb nog wel één. Want Cor wil ik graag een exemplaar hebben. Alsjeblieft. ja. En dit is dus kennelijk een kopie van een raadsbesluit. Want het heeft gestaan op de agenda van 26 september, zie ik. Ja? Dat klopt, hè? Ja hoor, dat klopt. Ja. En dan is het raadsvoorstel conform het advies van het bezwaar niet ontvankelijk te verklaren. Ja. En dat is dan ook aangenomen, dit besluit. Jazeker. Even zien hoor, voorstel, waar kan ik dat lezen? Het is gewoon het besluit wat getekend is, dus het is aangenomen. Oh, hier aan de achter, dus Ja. nog een blad. Oh ja, goed. Oké, nee, nu zie ik het hoor. Ja, ik had, sorry, ik ik had zei niet het. gezien dat er ook nog een... Want ik dacht, hé, hier houdt het op, maar er is Ja. kennelijk dan nog een... nee, goed, oké. Meneer Elsinga, wilt u daar nog op reageren of laat u dat verder aan de rechtbank? Ja, dat ligt ik aan de rechtbank hoor, maar ik ben er dus Ja. net bij eens, maar hoe dat... Nee, maar niet Ja. die ontvankelijkheid niet. Ja. Nee, dat snap ik. Dat was wel Nee, helder. ja, Ja, nee, ja. goed. Nee hoor, maar dat is goed. Nou, dan zullen we daar ons over beraden. Ja, dan eventjes van, u zei net al, Elsinga, u bent het niet mee eens met die niet-ontvankelijkheid. Dat gaat dan om die brief van jullie, want u heeft niet beoogd om tegen die verordening in te gaan, hè, denk ik. Het ging vooral om de brief, begrijp ik, van 2 juli. Dat is in het besluit, hè? Dat besluit Ja, dat de naar gemeente aanleiding van het raads... ja. zeker, ja. Nu lijkt de gemeente te zeggen, en dat wil ik dan eerst even bij mevrouw De Groot verifiëren, van, want in die brief zegt u van, ja, in het herindelingsadvies zijn besluiten genomen over het schrijven van die plaatsnamen. En de gemeente heeft ervoor gekozen voor differentiatie en meertaligheid. Ja. En eigenlijk ook nou ja, te houden zoals het was. Dat betekent dat in 2 gemeentes, hè, wat Elsinga net ook al zei, 2 gemeentes was eerst de Friese naam en dan de Nederlandse naam. En in Franekeradeel was het net omgekeerd. Mhm. En dat heeft de nieuwe gemeente Waardhoeken, die heeft ervoor gekozen om dat nou ja, zo te laten. Ja, zo te laat zo het was, ja. En in het verweerschrift zegt u van, goh, we hebben gekeken of er naar aanleiding van die brief van Elsinga van maart of er nog nadere actie nodig was. En toen heeft u gezegd van dat was niet nodig, want er was al beleid en het was denk ik ook al in die verordening vastgelegd. Dus dat betekent eigenlijk dat u zegt van, als ik u goed begrijp, wij verwijzen eigenlijk al naar het eerdere raadsbesluit wat genomen was, namelijk om de situatie zoals die in die 3 oude gemeentes was, om die nou ja, zo te laten. Mhm. Ja, klopt. En natuurlijk door het vaststellen van de verordening en het beleid, hè, dat er dus nou ja, een diversiteit aan plaatsnamen... Die taalverordening Ja. doet u dan op, hè? Ja, Ja. En het beleid zegt dan van, nou ja, we houden het zoals het is. ja, precies. En Ja. nou ja, was daar nog een speciale reden voor om dat zo te doen? Nee, geen idee. Ik heb daar geen... nee, dat weet ik helaas niet. En nou zegt u van, ja, die brief, hè, want we hebben verwezen, zegt u van, nou, wat er eigenlijk al eerder besloten is, hebben we eigenlijk geen aanleiding gezien om dat anders te doen. Dus eigenlijk hebben we verwezen naar het eerdere raadsbesluit, hè, naar dat herindelingsadvies ook, waarin dat ook kwam. Mhm. Ja. En dat heeft gemaakt dat u heeft gezegd van, nou ja, dan is dus die brief waarin we dat nogmaals hebben gezegd aan Ja. Elsinga, dat is daarom in onze ogen geen besluit. Nee, dat was een intern besluit inderdaad. Ja, Ja. intern gericht. Ja. En u ziet dat anders, meneer Elsinga. Ja. Ja. Wat maakt het voor u
dat u zegt van, goh, ik vind wel dat het een besluit is. Hè, dan moet het gericht zijn op rechtsgevolg, hè, voor u. Wat ligt het dan anders dan dat de gemeente zegt van, wij verwijzen eigenlijk naar wat we al hebben besloten. En nou ja, daardoor zien wij wat wij aan u hebben meegedeeld in die brief als een informatiebrief en niet als een besluit. Nou ja, ik vind dus dat ik als inwender van het jetreferentiedeel en dan van Waardhoeken dus dezelfde ruchten had als meestal van mijn Namerediel en Littenserediel. Dus dat ik dus die Friese plak nam broekelijk in. Ik in communicatie met de oor, als zodanig. Dat is wat ik, dat is mijn belang. En niet alleen van mij, maar van de hele bevolking van Frieslanderdeel. Ja. En wat ik zei, is het jouw terug zo'n gelijkens. Dus tussen die bepaalde bevolkingsgroepen van de nieuwe gemeente Waardhoeken. En dat is volgens mij juridisch net houdbaar. Dat samen kan. Want nevens die wet, nou ja, we hoeven net al hoe die wetten te hebben, maar is duidelijk fastlijn dat er een duidelijke besluit genomen wordt en dat de gemeente Waardhoeken hier ook onvoldaan moet. Dus horen ze net onder wet, tenminste een station. Nee, daar komen we over te spreken hoor. Maar, want u zegt van, nou ja, van ik wil die in het Fries de Frensje gebruiken in plaats van Franeker. Op basis van die taalverordening kan dat natuurlijk ook, hè? Want daarin staat dat als u zich wil wenden tot de overheid, hè, in dit geval dan de gemeente, dat u dat dan ook in het Fries kan doen. Ja. Toch vindt u dat gelijk getrokken moet worden? Dat is een beetje uw punt. Ja. Ja, want als u een brief in het Fries naar de gemeente Waardhoeken, dan moet dat gewoon behandeld worden. Ja. Ik zou even het corrigeer ik als deskundige bij. Dus, meneer Jousma, wilt u daar nog een aanvullend idee over? Ja, het probleem ontstaat in die Friese brief. Maar op het moment dat je hoes verkeerd wordt, en je zit bij de notaris van ik wil het verscheuren op Friese, binnen de Nederlandse context, want daar had het over, net hoe het Friese dan is het net mogelijk. En dat lijkt gewoon heel simpel van het feit dat de gemeente Littenserediel, dat Litse stukje en met name de deal, die namen officieel opname hadden in de gemeentelijke basisadministratie en helemaal Rios doen hebben. Ja, dus buiten de overheid, zeg maar, want de overheid is geen... Je mag altijd het Friese gebied. Ja. Maar als je op de belasting, bij de belasting je adres invullen willen en je wil dat in Fries kwam, dan kan dat dus niet. Nee. Want dat ging het maar die GBA, die gemeentelijke basisadministratie, of de basisadministratie, adres en gebouwen geven. Ja. En dat is een stukje wat je om een stukje identiteit. Mm-hmm. Heel eenvoudig. Er binnen een aantal mensen die hadden bij de verschillende platemasterswest van ik wil graag die identiteit, die Friese identiteit, wil ik graag in die paspoort hebben. Mm-hmm. Dat kennen we dus niet. Mm-hmm. Maar wat dus het heetst helder is op dit moment, is dat je wel een Friese gemeentenaam hebben, dat die op je paspoort komt. Zodat je dus naar buiten gaat toedragen kunnen, naar Friesen, Nederlandse grens, of naar het oren in de listaal, die zit het verschil. Mijn taal, dochtertaal, mijn taal, die zit dus in het paspoort. Ja. En dat geldt dus echt plat aan. Ja, zeker. Ja, nee, dat begrijp ik. Dan komen we toch even te spreken over die wet die u al net al even noemt, en die wet Algemene Regels Herindeling. Waar staat nu in die wet, en ik ga dan nu wel eventjes op de inhoud in, maar goed, nogmaals, het is dus eerst moet de hobben van de ontvankelijkheid nog genomen worden. En als die genomen is, dan moet de gemeente alsnog een inhoudelijke beoordeling geven. Maar goed, ik stip het toch nog even aan. Waar staat nu in die wet volgens u dat de gemeente gehouden is eigenlijk al bij die fusie, zullen we maar even zeggen, de samenvoeging, dat was het eigenlijk, hè? Dat er harmonisatie moet zijn in die plaatsnamen. Want u noemde, dacht ik wel, artikel
28. En dat zegt dan dat voorschriften van de oude gemeente 2 jaar gelding houden, tenzij ze eerder vervallen worden verklaard. Waar leest u nu dat bij zo'n samenvoeging alle plaatsnamen, in dit geval dan in het Fries zouden moeten, of in het Nederlands, dat had natuurlijk ook gekund, maar als eerste dan. Maar waar leest u dat? Cor, is dat die vraag beantwoord? Ja. Ja? In artikel 28 staat dus dat alle regelingen die er bestaan, dat die harmoniseren worden. Nou, waar ziet u harmoniseren? Want ik heb het artikel hier, ik heb het even uitgeprint. En ik had het idee dat u ook een iets andere tekst gebruikte dan de officiële tekst. Maar binnen 2 jaar moet de nieuwe gemeente bepalen of nieuwe voorschriften worden vastgesteld. De zin ervoor is, na een herinnering blijven beleid en regelgeving van opgeheven gemeenten over het algemeen nog 2 jaar na datum van de herinnering van kracht voor het overgaande grondgebied. Dus van Menamerediel en Littense. Ja, Daar hier 2 regelingen voor, die binnen dus in de gemeente hier verstelt dat die namen dus officieel verrooien zijn. Ja, alleen ik zie artikel 28, ik heb het hier, volgens mij staat van op de dag voorafgaande aan de datum van herindeling voor een overgaand gebied geldende gemeentelijke voorschriften. We houden gedurende 2 jaren na die datum voor dat gebied hun rechtskracht, voor zover het bevoegde orgaan van de gemeente waaraan dat gebied is toegevoegd, deze voorschriften niet eerder vervallen verklaart. Precies, maar de gemeente had daarna 2 jaar de tijd om die voorschriften aan te passen. Ja. Op die 2 stukken van Menamerediel en Littense deel bleven de regeling die het een aanname is binnen die gemeente bleef verkracht. Maar op het moment na 2 jaar moet die gemeente er wat mee doen. Ja. Of ze moeten de naam afschaffen, ze moeten alles op 0 weer omzetten. Dan stond ze het grondvest van de Europese minderheidstaal nog in. Maar of het mogelijkheid is dat ze het uitbreid zien over het hele grondgebied. Er is net een tussenoplossing. Als je een belastingssituatie hebt, dan kun je zeggen van nou, wij doen net een belasting van 10%, maar we doen een belasting van 4% voor het hele gebied. Maar op het moment dat je het met de vlaknaam te krijgen hebt, dan zie je dus of het hier of het oren van matten, juist om het feit dat je het hier over de rechten van Friestaligen hebben. Ik zou het uitlezen willen met een voorbeeld van het homohuwelijk. Stel dat het aan de gemeente ligt weer en de gemeente Staphorst fuseert met een andere gemeente. Die andere gemeente had het homohuwelijk wel en Staphorst had het net. Dan kun je dus net een nieuwe gemeente maken zonder dat je die rechten liet lopen. Dat lijkt het me net mogelijk. Want je kunt net de ene mensen geaardheid, omdat hij toevallig in de oude gemeente binnen is, wil het recht op het homohuwelijk. En de oren, omdat hij de pech had, of misschien het geluk had, het is maar correct welke kant had de sugar, dat hij in Staphorst binnen wordt, dat hij dus na die tijd in een nieuwe rechtseenheid, want we hebben het over, we hebben het over de lijst rechtseenheid of bestuurlijke eenheid. Vroeger werd maar de ritenij weet ik de rechtseenheid, maar het is nog vooral de bestuurseenheid. Daar hebben we het over op dat moment. En neversus kun je net de ene oren recht niet aan binnen dezelfde situatie. Ik stel me zo voor dat er nog 2 uitzonderingen binnen, dat als je in een marwij zit, dan heb je iets minder rechten. En misschien dat prins Willem-Alexander, had hij in Waardhoeken winnen, zodat het misschien krijgt echt nog. Maar hoe het generaal is de burgemeester, de griffier, iedereen is voor de wet gelijk. En op het moment dat Elzinga vrij het om zijn rechten, wat het Fries kan belangen,
En dit je duidelijk over de rechtspositie. Dan lijkt het dus dat net op te lossen is, toch de situatie dat ze het oplost had. Als ik dit er net hoor, had de gemeente alles afschaft of alles takkend. Dat gaat er net over. Hij wil alleen maar rechtsgelijke hebben onder mensen die uit iedere gemeente, met name iedere gemeente levensstijl komen. Goed. Mevrouw De Groot, wat heeft de gemeente voor afweging daarin gemaakt? Nou ja, wat ik al aangaf, de verordening en het beleid is in november 2018 vastgesteld. En er is dus expliciet vermeld dat de diversiteit aan talen ook in de plaatsnamen naar voren komt. En dat is dus het beleid van de gemeente. Dus dat was het politieke beleid om te houden zoals het was. 2 gemeentes, eerst de Friese plaatsnaam, dan de Nederlandse. Ja. En bij Franekeradeel was het dan net omgekeerd. Mm-hmm. Dat was eerst de Nederlandse naam en dan de Friese naam. Mm-hmm. En de nieuwe gemeente, de raad daarvan, die heeft gemeend om dat zo te houden zoals het was. Ja. Is daar een speciaal idee voor? Want dat kun je besluiten. Hè? Je kunt zeggen van oké, we laten het zoals het is. Bijvoorbeeld omdat de mensen dat al zo gewend zijn. En dan verandert het weinig voor hun. Mm-hmm. Je zou ook kunnen zeggen van het is misschien wel ook handig omdat nu we toch 1 gemeente zijn. Omdat ook 1 beleid voor iedereen, zeg maar. Dat is in het herindelingsadvies is dat al vastgesteld. Dus dat was al voordat... Dat is een raadsbesluit geweest. Ja, dus dat is toen al vastgesteld dat men dat zo wou houden zoals het was. Ja, goed. Daar dan even van uitgaande, meneer Elzinga of meneer Jousma... U zegt van, ik vind dat ik ongelijk behandeld word. Net zo ook van, ik vind dat ik gediscrimineerd word daardoor. Als we nu uitgaan van dat je het beleid ziet... en de verordening waarin staat van, we willen eigenlijk differentiatie en meertaligheid in onze gemeente... Als je dat als 1 geheel ziet, dan geldt dat toch ook voor een ieder in de gemeente. In hoeverre is er dan sprake van ongelijkheid? Want die meertaligheid en die differentiatie gelden dan voor iedere bewoner van de nieuwe gemeente Waardhoeken. Hoe ziet u dat? Meneer Jousma, het maakt me niet uit wie de vraag beantwoordt, hoor. Maar dan was ik wel benieuwd naar hoe u dat zag. Dus een beetje een juridische gedachtegang, hoor. Maar... Ja, ik denk dat je dan op de situatie komen wil van dat de oude inwoners van de ene gemeente meer rechten hadden. Dus nee, dat was niet mijn bedoeling, hoor. Het was meer dat door de raad, de nieuwe raad... Ja. Die heeft op een gegeven moment gezegd van... wij kiezen ervoor voor de nieuwe gemeente... meertaligheid en differentiatie van plaatsnamen. Ja. Dat geldt dus voor de hele gemeente. En de vraag kwam toen bij mij op... in hoeverre kun je dan zeggen... maar dat geldt dus voor alle inwoners van de Waardhoeken... dat beleid, die verordening, dat uitgangspunt... In hoeverre kun je dan juridisch zeggen dat je niet gelijk behandeld wordt? Ik denk dat ik het zou zeggen zo van... als je om politieke invalshoeken... de gelijke berechtiging van... net voor iedereen gelijk maatje. Dat je dan voorbij gaat om de wet. En dat je, want uiteindelijk had het te krijgen met politieke achterliggende gedachten. Mm-hmm. Ik bedoel, die politieke achterliggende gedachten kan ik me ook wel voorstellen. Ik bedoel, die had gewoon te krijgen met het feit dat
als wethouder in Else fusiegemeente een oenske van Friesko docht, van de Rjochten van Friesk, dat dus op een bepaald moment niet het oerbloot. En het bloot een heel raar systeem natuurlijk, dat mijn familie in het oude Menamere-deel naar de belastingtaak de naam Menamroeken mooi en de heer Elzega. Omdat er een politiek verhaal achter zit, net de naam Frinsie. Hoe je dat oplossen, dat is de oerriet. Ik bedoel, dat had ik te krijgen, maar hoe de Nederlandse oerriet het toen de gemeente tak kent had. Dat 4 om dat nou hier daar te lezen, maar ik kan het iets schetsen. In 1500 ben we oergegaan hier in deze streek om in het Nederlands op de kantoren te werken, op de kanselarijen te werken. Van die tijd binnen de plaknamen zaten ze er in, die binnen onder druk aan te staan. Die binnen het Nederlandse. Dat zie je in alle meerderheidstaal. Dat houdt in dat een treddenpad van die naam, ik zeg maar even Stiens, Koudem enzovoort, nooit verhoord is. Daar hebben we het nog altijd maar de naam van 1500 te krijgen. Er is een groep naam, een treddenpad, waar ze bezocht hebben om de zaak te vernederlandsken. Hege Beintem, waar Hoge Beintem, maar dat is nog weer Hege Beintem geworden, omdat die gemeente de verkeersen had. En zei dat van, dan keren ze weer wat. En dat is een kwestie. Dat ze toch de Rijksoerie te dwongen worden. Dan willen wij dus Hege Beintem weer omgaan. En dan is er nog een groep, en dan zie je even een plaknaam als Franeker. Franeker, dat komt van het oude Vronakker in Wijzen, is Franeker een oud-Frieske naam, zat het te luid. Alleen binnen het Nederlands, of binnen het Fries, is die naam door de eeuwen heen wel toch even, verloren. Hij is Frinsjes worden. Hetzelfde vinden je bij Schravenhagen, er is geen mens die het door Schravenhagen had, maar daar hebben we het dus nou Den Haag. Nou, die verhoring, die vinden we dus zowel in het kaderverdrag van de minderheden, als in het Europees handvest van de minderheidstalen. Beide verdragen jouwen aan dat het belangrijk is voor minderheidstalen om die eigen toponiemen te houden en te broeken. Nou, de regering die had beide dingen ondertekenen en dus bij beide zijn van dat mij wel verhoren als dat zo te pas komt. Dan komen we bij zijn werindeling en dan blijkt dus op een gegeven moment in die werindeling dat ze net kiezen of voor het ene of voor het andere, zodat de mensen de gelijke rechten hebben. Nee, dan kiezen ze op politieke groen voor een rommeltje. Maar wat is de politieke grond dan voor u? Er zit een politiek verhaal achter. Ik zit even te denken aan de gemeente Beelddocht Ekmooi in dit verhaal. Wij hebben als topografische werkgroep al jaren aan de politiek ter onreed van, maak je nou voor de werindeling kies nou van je Beeldse naam. Want die Beeldse naam die hebben geen status op basis van een Europees handvest. Dat hebben de Friese naam gelukkig wel. Maar op het moment dat je het politiek net gunnen om hokkerreden dan ik bedoel, daar kan hele rare kronkels in zitten en daar kan ik hele mooie kronkels in zitten. Ik weet in beeld dat het CDA hecht ook griezelig aan het wit parochie in het verhaal. Ja, lees maar eens uit dat er een emotie bij zit die net doogt. Dat is net zo zelfs. Dus bloot er oer dat je als burger, en in dat geval de heer Elzinga in deze situatie, je alleen maar beroepen kunnen bij je jochten op wettelijke uitwerkings. Nou, een van die wettelijke uitwerkings om binnen elke bestuurseenheid
de rechten en de plichten voor iedereen gelijk te maken zijn, is die wet archie. Dat kent net als je. Nou ja, goed, daar kan je over discussiëren, maar het was natuurlijk al, voordat die samenvoeging kwam van die gemeenten, was het al Franeker. En ik begrijp nu, en dat was ook een beetje toen u begon, als ik ga van dat u zei van, nou ja, toen die herindeling, er kwam die samenvoeging dan, was dat voor mij een mooie gelegenheid om dan te kunnen bewerkstelligen dat die naam dan van Franeker ook in het Fries als eerste naam. Ja. Dat is ook een beetje wat u nu zegt, begrijp ik, hè? Ja. Van dat dan een aanleiding was om dat dan nu voor elkaar te krijgen. Ja, ik weet niet. Klopt dat of heb ik u nog verkeerd? Ik weet net dat dat voor elkaar te krijgen is. In de situatie van de heer Elzinga gaat het zuiver om het broeken van het lieke van de jochten. Ja. Maar goed, het was natuurlijk voordat die herindeling, of tenminste die samenvoeging kwam, was het natuurlijk al Franeker. Maar dat is, de heer Elzinga had net om de herindeling vregen. Op het moment dat je herindeelt, komen de dingen op je taak. Weet je een besluit die nemen, maar weet je een besluit op basis van de wet nemen, maar heel simpel. Ja, nee, dat snap ik hoor. En ik snap ook heel goed dat dat een mooie aanleiding was als u dat toch wil veranderen, om dan te zeggen van nou goed, dan doe ik dat nu. Dus het was verder helemaal niet een waardeoordeel van mijn kant, maar meer om te bedenken van nou, hoe is dat toen gegaan? Maar ik denk ding zei ze over die ontvankelijkheid van het verhaal. Ja. De heer Elzinga had in zijn brief vregen en wij hadden er in stiepen, simpel uit, we hadden goed met elkaar nation. Ja. Dat is duidelijk. Hij had in de brief vregen om die harmonisatie. Want in dat algemene verhaal over het Fries, wat vastgesteld is, waar het net voldienen, on het feit dat het harmoniseerd worden moest bij alle regelingen. En daarom kon de brief van de heer Elzinga dus echt zien als een uitlokkingsbrief, laat het zo maar zeggen. Om te zeggen van hoe je het toch, beste gemeente, er zal op een of andere manier harmoniseerd worden. En hij gaat net over hoe de harmonisatie eruit ziet, maar hij had wel nevens us het recht om in gelijke situaties te laten komen. En op het moment dat je dan nadat de wethouder of het college mag zeggen, het college de gemeente hier, de voltallige gemeente hier vreegt om in te stemmen, maar net harmonisatie, wat dus echt een uitspraak is. Dat is een volslagen goed rechtsbesluit geweest in de zin van dat het voldoet aan de dingen. De burgemeester hield de ingang om in te spreken. Er is een amendement in zinnen, er is een motie in zinnen. Dus het is volslagen normaal rechtsbesluit geweest. En dan zit er ergens een commissie van bestuur. Wij hebben echt ontrunnen om die commissie van bestuur oor te slaan, omdat we dit verhaal wel hingen zeggen. Ik bedoel, het weer van tevoren al duidelijk dat of de commissie van bestuur, stel dat die gelijk zo, dan zou het college het net doornemen, of de rier het net doornemen. En omgekeerd zullen wij het net doornemen, want er is bij dit soort zaken maar één uiteindelijk die de wetten toetsen kan, en dat is de rechtbank. En dan zeg ik het even breder. Er zijn een heel soort minderheidstalen in Europa. En al die talen die zeggen nou elkaar van wat doen je, hoe doen je dat en wat kunnen we ermee. Nou, is deze uitspraak willen wij heel graag hebben. Zodat je een duidelijkheid krijgt nou, van wat je via de dwang kennen, wat je niet via de dwang kennen. Ja. En dat begrijp ik, ja. Nee, alleen zal dan eerst nog wel, dat zei ik in het begin ook al, de hobbel van ontvankelijkheid genomen moeten worden. En als de rechtbank zegt van nou, dat is ten onrechte niet ontvankelijk verklaard, dan moet er alsnog door de gemeente een besluit inhoudelijk genomen worden. En dan gaat de zaak weer verder afhankelijk van wat er dan uitkomt.
Maar het is net ontvankelijk verklaren op het feit dat het net een besluit was wat op treden doelde. Nou, werd treden partij, die invloed. Ja. Nou, wat er nou een treden partij is het de heer Elzega, maar binnen het echte bewenners. Je kunnen, als je een rechtsbesluit neemt over of harmonisatie of net harmonisatie, doch je een duidelijke uitspraak over een wet. En ja, ik wil net graag op jouw stoel zitten hier, maar we kennen dat net oorzien als dat er dus wel duidelijk een treden bij is. Ik bedoel, die gemeente die neemt dat besluit net intern, krijgt ze goed wat de gemeenten Littense deel en met name de deel, die plaknamenverhoring net nog maar voor de gemeentelijke organisatie. Nee, die had zijn naam voor hun inwoners. Duidelijke helder, ja, nee, ja. Waarom wordt nou alles harmoniseren, alle regelingen, maar dit nog krijgt net. Dat vind ik een beetje zinstrijdig. Ja. Goed. Mevrouw de Groot, wilt u daar nog op reageren? Nee, ik heb verder geen toevoeging. Nee hoor, we blijven bij de niet-ontvankelijkheid. Van, dan, dat is de eerste vraag die beantwoord moet worden. Dan wilde ik eigenlijk gaan afsluiten, maar niet nadat ik u gevraagd heb of u nog wat wilt toevoegen. Meneer Elzinga, wilt u nog iets toevoegen? Nee, ik denk dat alles wel duidelijk gesteld is. Ja? Mevrouw Lichthart, wilt u nog iets zeggen? Nee? Meneer Joustra? Nee. Nee? Jousma, sorry. Jousma, ja, excuses. Ja, nee, Jousma, ja, nee. Ik ben altijd slecht in namen, excuses, ja. En mevrouw de Groot? Toevoeging? Nee? Nou, dan acht de rechtbank zich voldoende voorgelicht. Zal binnen 6 weken uitspraak gedaan worden. Hoeft u niet voor terug te komen. Dat krijgt u schriftelijk thuis gestuurd. En dank ik u voor uw komst en de toelichting. Wel thuis. Okay. Ja.